4 stukken geschreven. De eerste 3 zijn liefdesgedichten in straattaal. Het eerste gedicht heet Wiskunde. Er zullen altijd ups en downs zijn in je Libby, no matter what. Dus als ik op die sinus ben, ben jij dan op die cosinus, schat? Het tweede gedicht heet Saucy Sonnet. En een sonnet is natuurlijk een gedicht. Saucy betekent gewoon dat het net die spice heeft, die swag, die saus. Saucy sonnet. Je bent de Roly to my wrist. De Impie to my churchboy swag. De blokjes to my Louis bag. Ik weet niet of je het al wist. De cloud to my trend. De tube to my linkerbaan. De check to my einde van de maand. Oh liefste, jij bent... De dough van mijn cake. De wederhelft van mijn afvoer. De vaseline op mijn bachao. Je bent de milk in mijn shake. De skirt waardoor ik asco. Ik hou zo om en veel van jou. Het derde liefdesgedicht dat heet Lusu. En Lusu betekent eigenlijk weg of los. Kom kwijt, dan gaan we naar de jungle. Waar de bladeren van de bomen groener zijn dan de barkie. En waar je behalve de natuur niets hoeft te arkie. Kom kwijt, dan gaan we naar een gebergte. Waar de toppen van de bergen zo wit zijn als een parel. En de bergen zelf zo groot zijn als Karel. Kom kwijt, dan gaan we naar een zonnige plek. Waar de lucht strak blauw is, net Skotu. En de zon een glow heeft als go-to. Kom kwijt, dan raken we verdwaald en volgen we onze attie als blinden. Kom kwijt, kom kwijt, kom kwijt met mij. Kom kwijt en ik zal je vinden. Het laatste stuk, dat is deel van een rap. En nou, zoals ik al zei, die rap die gaat eigenlijk over... mijzelf en wie ik ben. En, ja, dat is 1 couplet ervan. Ik ben half Surinaams, half alien. Maar eigenlijk ook gewoon Nederlandse. Ik heb roots die in Suriname liggen, waar de rest van de boom groeit, dat weet ik niet. Misschien groeit hij wel in de ruimte. Misschien groeit hij wel op de maan. Misschien moet ik wel in de space shuttle zitten als ik naar mijn wortels wil gaan. Misschien groeit hij wel in de desert. Als met jou op je knieën zo droog. Misschien groeit hij wel op de Kilimanjaro 5900 hoog. Afrika terug in de jungle, daar moet het ergens zijn. Maar Afrika is zo groot, zo big, zo large en ik ben zo klein. Azië ver in het oosten, daar liggen sowieso roots. Al is het ergens in de oekoe van de wereld, ik vind het sowieso goed. Australian Aboriginals, Indianen uit Amerika. Het duurt nog wel eventjes voor ik het weet. Dus tot ik die andere helft vinden ga, ben ik half Surinaams, half alien.